Nederlandse gesprekken op school. Lichaamsdelen benoemen. Dutch conversations at school. Talking about body parts. Hallo beste Nederlandse leerling. Hello dear Dutch learner. Laten we samen een verhaal lezen. Let's read a story together. In dit verhaal oefen je. In this story, you'll learn. Lichaamsdelen benoemen. The naming body parts. De titel van het verhaal is. The title of the story is. Stijn en Hester leren over lichaamsdelen. Stijn en Hester learn about body parts. Laten we beginnen. Let's begin. Het lokaal is stil. The classroom is quiet. Stijn draagt een blauwe jas. Steen wears a blue coat. Hester draagt een rode jas. Hester wears a red coat. Een skelet staat naast hen. A skeleton stands beside them. 3 posters hangen aan de muur. 3 posters hang on the wall. De klok wijst 8 uur. The clock shows 8 o'clock. Stijn kijkt naar het bord. Stijn looks at the board. Hester opent haar boek. Hester opens her book. De les begint vandaag. The lesson begins today. We leren lichaamsdelen. We learn body parts. Ja, het hoofd eerst. Yes, the head first. Hester wijst naar haar hoofd. Hester points to her head. Dit is het hoofd. This is the head. Dat is het hoofd. That is the head. Stijn knikt langzaam. Stijn nods slowly. Dat is een oog. That is an eye. Dat is een oog. That is an eye. Hester raakt haar oog. Hester touches her eye. Hier is een oor. Here is an ear. Hier is een oor. Here is an ear. Stijn wijst naar links. Stijn points left. Mijn neus is klein. My nose is small. Mijn neus is klein. My nose is small. Hester glimlacht zacht. Hester smiles softly. Dat is de mond. That is the mouth. Dat is de mond. That is the mouth. Wij bekijken de lippen. We look at the lips. Dit zijn 2 oren. These are 2 ears. Dit zijn 2 oren. These are 2 ears. De volgende ronde komt eraan. The next round comes. The arm is lang. The arm is long. The arm is long. The arm is long. Stijn tilt zijn arm. Stijn lifts his arm. Dit is mijn hand. This is my hand. This is my hand. This is my hand. Hester telt 5 vingers. Hester counts 5 fingers. Een vinger is klein. A finger is small. Stijns vinger is klein. Stijn's finger is small. Jullie zien 2 handen. You all see 2 hands. De vingers bewegen snel. The fingers move quickly. The fingers move quickly. The fingers move quickly. Stijn schrijft op papier. Stijn writes on paper. Het been staat recht. The leg stands straight. The leg stands straight. The leg stands straight. Hester raakt haar knie. Hester touches her knee. Die knie doet pijn. That knee hurts. That knee hurts. That knee hurts. De voet is klein. The foot is small. De tenen zijn 5. The toes are 5. The toes are 5. The toes are 5. Een schoen ligt klaar. A shoe is ready. De schouder is breed. The shoulder is broad. The shoulder is broad. The shoulder is broad. Stijn draagt zijn tas. Stijn carries his bag. The neck is lang. The neck is long. The neck is long. The neck is long. Hester kijkt omhoog. Hester looks up. De rug is sterk. The back is strong. The back is strong. The back is strong. Zijen zitten recht. They sit straight. De buik beweegt mee. The belly moves along. De buik beweegt mee. The belly moves along. De lees wordt stiller. The lesson becomes quieter. Stijn ziet een kaart. Stijn sees a card. Hester ziet ook een kaart. Hester sees a card too. Op de kaart staat hoofd. On the card it says head. Op de kaart staat oog. On the card it says eye. Op de kaart staat oor. On the card it says ear. De kaart glanst wit.
The card shines white. Stijn leest hardop. Stijn reads aloud. Hester herhaalt het woord. Hester repeats the word. Wij oefenen samen. We learn together. Mijn mond zegt goed. My mouth says good. Mijn oog kijkt mee. My eye looks along. De klas lacht zacht. The class laughs softly. De neus krijgt aandacht. The nose gets attention. De lippen zijn rood. The lips are red. Het bord blijft wit. The board stays white. Stijn tekent een arm. Stijn draws an arm. Hester tekent een hand. Hester draws a hand. 2 handen staan klaar. 2 hands are ready. De duim is dik. The thumb is thick. De pink is klein. The pinky is small. De vingers wijzen samen. The fingers point together. Hester zegt arm. Hester says arm. Stijn zegt hand. Stijn says hand. Zij hen zeggen het samen. They say it together. Het been buigt nu. The leg bends now. De knie buigt ook. The knee bends too. Een stoel kraakt zacht. A chair creaks softly. De voet tikt ritmisch. The foot taps rhythmically. De tenen wiegen mee. The toes sway along. De leraar komt niet. The teacher does not come. Stijn wordt even bang. Stijn is a little afraid. Hester blijft heel rustig. Hester stays very calm. Wij kunnen verder oefenen. We can continue practicing. Het hoofd blijft bovenaan. The head stays at the top. De ogen kijken vooruit. The eyes look forward. De oren horen alles. The ears hear everything. De mond spreekt zacht. The mouth speaks softly. De neus ademt rustig. The nose breathes calmly. De klas voelt veilig. The classroom feels safe. Stijn wijst naar zijn oor. Stijn points to his ear. Hester wijst naar haar neus. Hester points to her nose. Zij en hen blijven samen oefenen. They keep practicing together. De arm raakt het boek. The arm touches the book. De hand houdt de pen. The hand holds the pen. Een pen is rood. A pen is red. De rug van Stijn is recht. Stijn's back straightens. De rug van Hester ook. Hester's back too. De stoelen staan stil. The chairs stand still. De schouder draagt de tas. The shoulder carries the bag. De nek draagt het hoofd. The neck carries the head. De les gaat verder. The lesson continues. Stijn noemt de knie. Stijn names the knee. Hester noemt de voet. Hester names the foot. Wij horen alle woorden. We hear all the words. De buik is rond. The belly is round. De borst gaat op. The chest goes up. De adem blijft kalm. The breath stays calm. Stijn tekent een lijf. Stijn draws a body. Hester zet 2 armen. Hester puts in 2 arms. 2 benen volgen snel. 2 legs follow quickly. De hand krijgt 5 vingers. The hand gets 5 fingers. De voet krijgt 5 tenen. The foot gets 5 toes. Het bord toont kleuren. The board shows colors. Rood staat bij de mond. Red stands by the mouth. Blauw staat bij het hoofd. Blue stands by the head. Groen staat bij de hand. Green stands by the hand. De vingers wijzen omhoog. The fingers point up. De tenen wijzen omlaag. The toes point down. Stijn lacht nu. Stijn laughs now. Hester lacht ook. Hester laughs too. Hun stemmen klinken zacht. Their voices sound soft. De oogleden sluiten even. The eyelids close for a moment. De mond blijft gesloten. The mouth stays closed. Dan gaat hij open. Then it opens. Wij herhalen het hoofd. We repeat the head. Wij herhalen de hand. We repeat the hand. Wij herhalen de voet. We repeat the foot. De leraar komt nu wel. The teacher arrives now. Hester wijst het bord. Hester points to the board. Stijn houdt het kaartje.
Stijn holds the card. Het kaartje heeft een neus. The card has a nose. Het kaartje heeft een hand. The card has a hand. Het kaartje heeft een knie. The card has a knee. De klas luistert stil. The class listens quietly. Stijn zegt het woord. Stien says the word. Hester zegt het woord. Hester says the word. Zij zeggen het goed. They say it well. De arm is links. The arm is left. De arm is rechts. The arm is right. Links en rechts samen. Left and right together. De hand telt 4. The hand counts 4. De voet telt 5. The foot counts 5. Het bord blijft vol. The board stays full. Stijn zet een kruis. Stijn puts a cross. Hester zet een cirkel. Hester puts a circle. Beide tekens zijn rood. Both marks are red. Het lichaam staat klaar. The body is ready. Het hoofd draagt ogen. The head carries eyes. De handen dragen pennen. The hands carry pens. De voeten dragen hen. The feet carry them. De schouders dragen boeken. The shoulders carry books. De rug draagt alles. The back carries everything. Stijn voelt zijn hoofd. Stijn feels his head. Hester voelt haar hand. Hester feels her hand. Wij voelen ons sterk. We feel strong. De mond zegt dank je. The mouth says thank you. De hand zwaait zacht. The hand waves softly. De klas ademt uit. The class breathes out. Een lijst hangt klaar. A list hangs ready. Het hoofd staat bovenaan de lijst. The head is at the top of the list. De hand staat onderaan de lijst. The hand is at the bottom of the list. De voet staat naast hand. The foot stands next to hand. Stijn wijst snel. Stijn points quickly. Hester wijst langzaam. Hester points slowly. De woorden blijven hangen. The words stay stuck. Hun ogen blijven open. Their eyes stay open. Hun oren horen goed. Their ears hear well. Hun monden spreken samen. Their mouths speak together. Het laatste blad valt. The last page falls. Stijn sluit zijn boek. Stijn closes his book. Hester sluit haar boek. Hester closes her book. De les eindigt nu. The lesson ends now. Ze kennen alle lichaamsdelen. They know all body parts. Stijn is trots. Stijn is proud. Hester is ook trots. Hester is proud too. De skeletpop lijkt blij. The skeleton dummy seems happy. Morgen oefenen zij weer. Tomorrow they will learn again. Woorden om te onthouden. Words to remember. Het hoofd. The head. Het oog. The eye. .nl. Het oor. The ear. De neus. The nose. De mond. The mouth. De arm. The arm. De hand. The hand. De vinger. The finger. Het been. The leg. De voet. The foot. De knie. The knee. De schouder. The shoulder. De nek. The neck. De rug. The back. De buik. The belly. De borst. The chest. De lippen. The lips. De tenen. The toes. Heb je je geabonneerd op het kanaal? Have you subscribed to the channel? Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video. Thank you for watching. See you in the next video.